Vandaag organiseren wij ons 12e gala-concert, iets dat we dus jaarlijks doen. En wij organiseren dit concert om het geld dat er binnenkomt, de opbrengst eigenlijk, uit te delen aan twee goede doelen die wij ondersteunen. Enerzijds Hart voor Limburg, u allen wel gekend, en het tweede is de VZW Intesa. Het is eigenlijk al een traditie die jaren teruggaat, omdat dat op het moment zelf dat het gala-concert georganiseerd werd, de meest behoevenden, laten we maar zeggen, of de meest ideale doelwitten, of doelwitten is misschien een militaire term, maar de meest ideale projecten waren voor ons om te ondersteunen. Wij mogen al verschillende jaren daar dus gebruik van maken. Het zijn altijd zeer mooie bedragen die ons worden uitgereikt. En het goede doel is ook perfect gekozen omdat het streekfonds projecten ondersteunt voor mensen met beperking, onze jongeren vooral, van 0 tot 18 jaar. Ik kan zeggen dat we de vorige jaren telkens erin geslaagd zijn van een cheque weg te geven van om en bij de €4.000 voor zowel Hart voor Limburg als voor VZW Intesa. En ik hoop dat het dit jaar op zijn minst nog evenveel kan zijn. Het gala-concert bestaat eigenlijk uit twee grote delen, dus gescheiden door een pauze. In het eerste deel hebben we vooral klassieke muziek, klassiek getinte muziek. Het tweede deel, dus na de pauze, onze gastartiest is niemand minder dan Gunther Neefs, die dan begeleid wordt door de muziekkapel van de Luchtmacht. Thank you, baby. Hey, now, Ik vond het buitengewoon heel mooi, vooral dat eerste gedeelte waarvan we een paar nieuwe stukken hebben mogen beluisteren. Wij wachten allemaal met spanning wat gaat dat geven, maar het was buitengewoon mooi, echt waar. En dan nog gecombineerd door Limburgse mensen weer. Dan zeg je altijd opnieuw, wat heeft Limburg toch ongelooflijk veel verscholen talent. Het was mooi om die vandaag te mogen beluisteren. Dank u wel.